Dus ik ben benieuwd naar het verhaal van jouw billen. Ik ga met de billenboot, omdat ik denk dat het tijd is dat we... Zonder die verkrampte aars, gewoon lekker de natuur in. Omdat ik het belangrijk vind dat mijn kinderen opgroeien in vrijheid. Alle kaarten op tafel, alle belangen mee laten wegen. En dat het in onze handen ligt om daar een draai aan te geven. Niks doen is geen optie. Alles, alles, alles laten zien. Seek and I will find, while I try to keep a steady mind. I will follow all the signs, this healing takes time. I will find my way back home. We are all going home. Listen to the beat of your heart when you don't know where to go. We're all going home. Listen to the song that's playing on your own soul's radio. Listen to the song that's playing on your own soul's radio. Listen to the song that's playing on your own soul's radio. Dat ik niet afwacht op anderen. Mezelf en onszelf te laten zien. Bij elkaar komen, dat we samen komen om samen te co-creëren precies dat wat we willen. Dat je vol in je waarheid gaat staan. En dat we op die manier met elkaar kunnen verbinden. Kijken in de mogelijkheden. Gewoon met elkaar uit deze situatie kunnen komen. Dat de informatie die ik krijg, dat die klopt. En dat we geen externe autoriteit nodig hebben. En al die andere bullshit die ons vertellen hoe we mens moeten zijn. Dat de naakte waarheid een keer verteld mag worden en dat dit de tijd is. Wat we nog meer kunnen gaan doen. We meer in onszelf gaan geloven. En dat je op kan staan voor waar je zelf voor staat. Daarmee een ander geluid laten horen. Meer naar onszelf durven te kijken. Met het verhaal wat we in elkaar herkennen. Een voorbeeld ook bent voor je kinderen. En dat we ons als mensen realiseren dat we gemaakt zijn voor nabijheid. En eigenlijk voor de hele wereld. Voor onze toekomst natuurlijk. Wij hebben die kracht samen. En dat we allemaal kunnen gaan bouwen aan een nieuwe wereld. Het hart weet wat ons ten alle tijden verbindt. Samen nog meer liefde beleven, samen nog meer liefde belichamen. En zo komen we tot verbinding.